De brandwacht wie sneun na de melding op vlug en manmachtig bij het plak van de brand. Maar dan blijkt dat ze haast neer dwaan kon omdat er geen wetter in de buurt was. Die in de buurt is, die voorziet net in zo'n grote brand. Dus moest er groot watertransport opgebouwd worden. Dat is maar een hele dikke slang. Dat kunnen we verder voortwijheljen. Het wordt zowat een uur voordat de brandwacht uiteindelijk onder slag kwam. Maar door wie het vuur al oerslijn naar oorgebouwen en kon net meer voorkomen worden dat de pleats haast vol slijn uitbaande. Vogels denken dat mensen die op rond te wijnen bij brand beter voor het melden moeten dat het om een grote brand gaat. Ik denk dat ik om mijn collega's, en net alleen mijn collega's, maar mensen die in Dwarten daar na een harde brandjes, meld direct grote brand. Want dan weet de inlichtingdienst van de brandweer, jongens, we maken maar groot materiaal uitdrukken. Ik snap wel dat wat hij zegt en ik begrijp ook wel dat hij dat op dit moment zegt. Maar het is wel zo dat uiteindelijk, als er grote brand is, dan komen we ook graag. Maar het is niet zo dat voor elk bermbrandje het grootwatertransport hoeft uit te drukken. Serieuze branden uiteraard wel. Het is net de eerste keer dat de brandwacht min bij wetter komen kan op het platteland. Dat bad wel vaker. Er binnen ook plan om daar wat aan te doen. Deze brand staat niet helemaal op zichzelf als het gaat om de zorg over de bluswatervoorziening. Dat komen we vaker tegen. En volgend jaar gaan we daar ook een uitgebreid project van opstarten om te komen tot een goede bluswatervoorziening binnen de veiligheidsregio Friesland.